Een echte fashionista kan nooit te veel designerlabels in haar kast hebben hangen. Maar wat mode betreft is het oog vaak groter dan het budget. Meet Elke Timmerman. Ze werkt bij Moro Broekselay en zit dus dagelijks met haar neus tussen de creaties van jong talent. Ze heeft een liefde voor grote Belgische designernamen, maar dan tegen een zacht prijsje. Elke, hoe zou je je eigen stijl omschrijven? Ik denk dat ik wel modebewust ga shoppen. In die zin dat ik hou van designers. Ook wel van jonge designers, dat is nu helemaal mijn job. Maar ik probeer dat ook wel mooi te combineren met iets goedkopere merken van grote ketens. Waarom is wat jou betreft het Belgisch design zo aantrekkelijk? Ik denk dat de Belgen toch wel een heel eigen stijl hebben. In die zin van what you see is what you get. Sober, zwart en wit, maar dan wel met een speciale touch. Elke, waar ga je hier in Brussel graag shoppen? Ik zit voornamelijk in de Dansaardwijk. Ik heb een aantal vaste adresjes, zoals MAP, zoals Ménage à Deux, zoals Hunting & Collecting. Maar ik durf mij ook wel op Uptown te wagen. En dat zijn dan voor mij eerder de grotere ketens. Aan Belgisch design hangt terecht een prijskaartje, maar je kan ook heel erg creatief zijn, hè? Zeker. Ik pik wel alle stokverkopen mee die je kan meepikken. Wij organiseren met Mode Brussels onze eigen Brusselse stokverkoop. Hoe zou je een stokverkoop omschrijven? Want veel mensen kennen het fenomeen eigenlijk nog niet. Een stokverkoop is toegankelijk voor iedereen, is gratis. Dus daar kom je ook binnen en dan zie je echt een aanbod aan designers. Dus als je echt van design houdt, maar je hebt er nog niet de middelen voor, dan is een stokverkoop wel de place to be. Er is ook zo'n fenomeen als outletshops. Ja, designers starten daar ook mee op. Dat is al enkele jaren bezig. Voor designers is dat heel belangrijk dat zij hun stok kunnen verkopen. En dat is dan mooi meegenomen dat er dan gereduceerde prijzen is. Elke heeft een boontje voor designerkledij en ik weet toevallig waar je het allemaal op de kop kan tikken aan schappelijke prijzen. Lady Dandy is een klein beetje Parijs, New York en Milaan in Brussel. Want hier scoor je vintage stukken van onder andere Yves Saint Laurent, Prada, Sandro, Jimmy Choo en Balenciaga. Je kan gerust zijn, alles is in perfecte staat. Run, ladies. Voor modefans met een klein budget is er de shop Rosine 41 die designkledij verkoopt voor vrouwen en mannen. Als je geluk hebt, kom je een stuk van Marni of Balenciaga tegen, met het prijskaartje er nog aan. Eigenares Viviane is enorm gepassioneerd door mode, want haar etalage reserveert ze steeds voor jong talent of studenten van de Antwerpse Modeacademie. Nog één tip als je je kast wilt opruimen, want hier kan je jouw designerstuks verkopen, wat altijd handig is voor wat extra budget. Labels Inc. was een van de eerste shops in Antwerpen die inspeelde op de vraag naar betaalbare designerstuks in perfecte staat. Het is ondertussen uitgegroeid tot een echt begrip. Wie op zoek is naar zo goed als ongedragen Lanvin laarsjes of een Dries van Notenrok, wandelt hier met een brede glimlach buiten. Ben jij klaar om voordelige designerstukken te shoppen? Surf dan voor al deze adresjes naar vitaya.be.